ST, maar vuur de wagen houden vier een goed idee. Met dikke bulles van papier maché. Vier hameren en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal goed en verschunder verwacht. Vier bouwden in de bloemenschuur gevaarlijk door de Frans. Maar wie het endelijk verig wordt, toen zag in insterhand. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven door geen muur. In de boekel van het deuien en de nerven lang kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. 2-maal afgezet en nog te kort. 4 handen aangetrokken en met 11 maan geduid. De waan wordt veel te goed gegruid. Wat had voor ons gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat schurgen is ons oude waan verschangeleerd. 4 handgersens op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu wel toch met de brandweer, want de wordt toch leuk al doet. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven door geen muur. In de boekel van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. 2-maal afgezet en nog te kort. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweten. 4 druimden van de eerste dienst en kennen 4 vergeten. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. Dat kind vernoets van zijn leven door geen muur. In de boekel van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met de route. 2-maal afgezet